Monumentaal pand in de binnenstad van Eindhoven totaal verwoest. Van Landschot Bankiers boekt winst. En de voorbereidingen worden getroffen voor de Ramadan die woensdag begint. U kijkt naar het Brabant Team Nieuws. Ik ben Dave van Opdorp. Een monumentaal pand in de binnenstad van Eindhoven ging in de nacht van maandag op dinsdag in vlammen op. Bij de brand vielen gelukkig geen gewonden. Dinsdagmiddag bij daglicht is goed te zien hoe ernstig de schade is. De brand heeft de bovenverdieping van het oude pand vrijwel volledig verwoest. De gevel staat nog wel overeind. Op de begane grond bij restaurant La Biba en kledingwinkel Depeche waren ze dinsdag druk bezig met schoonmaken. Hoe ernstig de schade daar is, is nog niet bekend. De brand werd in de nacht van maandag op dinsdag opgemerkt door surveillerende agenten die rond 3:30 vlammen uit het dak zagen slaan. Studenten uit het naastgelegen studentenhuis moesten uit voorzorg hun kamer verlaten. Ik hoorde 3 keer de bel gaan, 4 keer de bel gaan. Ik denk, ja, dat is een studentengrap, zoals zo vaak. En daarna hoorde ik achter mensen lopen. Ja, toen ben ik maar eens gaan kijken, want vaak studenten inderdaad. Maar ja, toen zag ik ineens rook, vlammen. Ja, meteen brand. Toen heb ik mijn huisgenoten allemaal wakker gemaakt. En toen zijn we vrij snel weggegaan. Ja, ik was wel best wel in paniek. Want je denkt dat je eigen gebouw in de fik staat, omdat er zoveel rook was. Maar het was van de buren. Ja, dat omschakelmoment is gewoon zo snel. Je ziet vlammen en dan denk je, oké, shit, we moeten allemaal weg. En er hing ook heel snel rook. Dus ik heb inderdaad snel alle kamers langsgelopen en iedereen zo luidruchtig mogelijk wakker gemaakt. En daarna hebben we nog even spulletjes kunnen pakken en toen konden we vrij rustig weg, toch? Zo snel mogelijk mijn laptoptas pakken en wegwezen. Ik stond in mijn zwembroek nog buiten. En de gezondheid? Alleen een beetje last van mijn keel en verder nergens last van. Nu zijn we een dag verder. Hoe is de situatie binnen? Het stinkt een beetje. De politie gaat ervan uit dat de brand die maandagnacht uitbrak in de Kerkstraat in Eindhoven niet is aangestoken. Wat de oorzaak wel is, is nog onduidelijk. De vaste tijd voor moslims is aangebroken. Woensdag startte Ramadan, een speciale maand in de islamitische kalender. Om de ziel van de zonde te reinigen en te bezinnen, eten en drinken de gelovigen niet tussen zonsopkomst en zonsondergang. Brabant 10 ging naar de Turkse supermarkt om te kijken wat er de komende maand in de avonturen op tafel staat. Ramadan is herdenking aan arme mensen in andere landen. En wij willen ook voelen hoe zij voelen in andere landen. Voor iedere maaltijd wordt er gebeden. Als bismillah ar-Rahman ar-Rahim, God dank u wel dat u dit aan ons geschenkt hebben. En nu ga ik u laten zien wat we allemaal eten. Voor het ochtendgloren eten moslims de sahur, een ontbijt. Na zonsondergang is het tijd voor de iftar, het avondmaal dat families en vrienden vaak samen nuttigen. Ja, 's ochtends als we beginnen met eten, beginnen we ook met olijven. Dat doen we altijd, dat is heel erg lekker. Elke avond eten we rode linzen, daar maken we soep van. Sowieso elke dag beginnen met soep, dus dat wordt meestal van rode lins gemaakt. Na de soep brengt mijn moeder aan mijn broers en aan vader gewoon op tafel. Gewoon lamsribben bijvoorbeeld, gewoon gebraden. En nek ook, gaan ze gewoon eerst braden en bijvoorbeeld met rijst erbij. Dit is ons toetje, baklava, en het wordt gemaakt van pistachenoten. De vaste maand duurt nog tot en met 10 september. De 60-jarige vrouw die zondagmiddag in Noorwegen om het leven is gekomen, blijkt uit Deurne te komen. De vrouw was op vakantie in het westen van Noorwegen. Ze maakte rond het middaguur een wandeling bij de waterval in de rivier de Driva. De vrouw gleed opeens uit, viel naar beneden in de rivier en verdronk. Het is nog niet bekend wanneer het lichaam terug naar Nederland wordt gevlogen. Stadsarcheoloog Marco Vermunt van Bergen op Zoom heeft op een stuk landbouwgrond aan de Wouwse Straatweg de resten opgegraven van een boerderij uit de 17e eeuw. De boerderij zal snel van de aardbodem verdwenen, want op oude topografische kaarten uit de 19e eeuw kwam hij al niet meer voor. Het ROC West-Brabant wil op het onderzoeksterrein een nieuwbouw plegen voor de Techniekboulevard. De brandweer weet niet wat de oorzaak is van de brand bij Timco Plastics in Valkenswaard. Dat is de conclusie na uitgebreid onderzoek van de politie. Op woensdag 21 juli brak er een zeer grote brand uit bij het plastic verwerkingsbedrijf aan de Vest in Valkenswaard. De technische recherche heeft de afgelopen weken getuigen gehoord en sporen onderzocht, zonder resultaat.
In de praktijk komt dat vaker voor doordat sporen verloren zijn gegaan door de vlammen. Van Landschot Bankiers en 's-Hertogenbosch heeft in de eerste 6 maanden van 2010 een winst geboekt van 22,1 miljoen euro. In de eerste helft van vorig jaar leed de bank nog een verlies van ruim 46 miljoen euro. Volgens de bank betekent deze winst een geleidelijk herstel van de inkomsten. Volgens analisten is de winst echter minder dan verwacht. Er werd namelijk rekening gehouden met 26 miljoen euro. Grote vraag blijft of de consumenten de mate van vertrouwen in banken van voor de crisis terugkrijgt. Een 32-jarige man uit Haarsteeg is overleden door een verkeersongeval op de weg Treurenburg tussen 's-Hertogenbosch en Hedel maandagavond. Vermoedelijk heeft de auto een lantaarnpaal geraakt en is op het fietspad terechtgekomen waar de bestuurder uit de auto is geslingerd. Het voertuig is daarna nog een stuk doorgeschoven. Bij het ongeval op de Treurenburg waren geen andere auto's betrokken. Het is onduidelijk waardoor de automobilist de macht over het stuur verloor. De meterslange picknicktafel met banken van houtkunstenaar Peter de Koning mag niet op de markt in Bergen op Zoom blijven staan. Het besluit van de gemeente om de enorme picknicktafel te verhuizen is vooral genomen vanwege de verkeersveiligheid. Bergen op Zoom wil niet dat fietsers en scooters tegen de tafel aanrijden. Binnen nu en een paar weken wordt de megatafel opgetakeld en afgevoerd naar het facilitair bedrijf. Uden is opgeklommen naar de tweede plaats van de beste gemeentelijke websites in Nederland. Bij de gemeente Uden zijn ze daar blij mee, want verbetering van de dienstverlening staat hoog in het vaandel. Onlangs bij de storm konden mensen bijvoorbeeld hun schade via de website doorgeven. Binnenkort is een deel van de informatie ook in het Engels te lezen op de site. De gemeente Capelle aan de IJssel heeft de allerbeste website van Nederland. Een mooi tafereel maandagavond in Heeswijk-Dinter. Maar liefst 29 ooievaars streken neer in een weiland aan de Liniedijk. Rustig pikten de vogels met de snavels in het gras, waarbij zelfs de grote landbouwvoertuigen hen niet wegjoegen van het weiland in Heeswijk-Dinter. Beiden gingen gewoon door waarvoor ze gekomen waren. De Tilburgse introductieweek begint alweer aanstaande maandag. Voor alle nieuwe studenten van de Fontys Hogescholen, Avans Hogescholen en de Universiteit van Tilburg vindt de TIC dit jaar voor de 30ste keer plaats. En dit jaar is het ook de laatste keer in oude stijl. Want volgend jaar zullen ook de internationale studenten bij de week worden betrokken. Zij hebben nu nog een apart programma. Dit jaar zullen er zo'n 1600 studenten meedoen met de introductie. En naar verwachting zullen dat er volgend jaar ruim 2500 zijn. Een deel van het programma moet daarom anders worden vormgegeven. Een biercantus, de kroegentocht en de spelendag, zoals hier in Leipark, zullen wel terugkomen. Maandag begint de TIC-week in oude stijl. Vrijdag 20 augustus wordt het met een groot feest afgesloten in 013. De organisatie van de Dance Parade probeert volgend jaar het evenement toch op te zetten in Rotterdam. Even was er sprake om het evenement te verplaatsen naar Tilburg. Dit jaar ging het evenement in de havenstad niet door door het strengere evenementenbeleid als gevolg van de strandrellen in Hoek van Holland. Daarom ging het organiserende bureau JMR op zoek naar andere steden, waaronder Tilburg. Eind mei bleek er echter een meerderheid in de Rotterdamse gemeenteraad te zijn die de Dance Parade wilde redden. De organisatie probeert het daarom volgend jaar toch weer in Rotterdam. ROC Tilburg start samen met opleidingsbedrijven GoFlex Young Professionals volgende maand een versnelde opleiding elektrotechniek. Via deze beroepsopleidende leerweg worden jongeren niet in 2, maar in 1 jaar opgeleid tot elektromonteur. Het traject op niveau 2 is bedoeld voor jongeren met een VMBO-diploma die niet aan een baan kunnen komen of net van het VMBO komen. Na het Wilhelmina-kanaal en de vijvers aan de Vijverlaan en Stok-Hasseltlaan in Tilburg en het Klompven in Oosterwijk is nu ook de vijver in het Huibevenpark getroffen door botulisme. Waterschap Brabantse Delta heeft dat geconstateerd. Botulisme is een bacterie die een gifstof uitscheidt waar mensen erg ziek van kunnen worden en dieren aan kunnen sterven. Het waterschap controleerde de waterpartij regelmatig op dode vogels, omdat die de belangrijkste verspreidingsbron vormen van botulisme. Na de musical komt er ook een film rond de muziek van de band Doe Maar. Producent NL Film heeft geld gekregen van het Filmfonds voor de ontwikkeling van het project. De nog titelloze film speelt zich af in de jaren 80 tegen de achtergrond van de kraakbeweging. Net als eerder in de musical Doe Maar vormen de liedjes van Tilburger Henny Vrienten de leidraad voor het verhaal. In 2012 wordt de film opgenomen.
Doe maar is een van de succesvolste bands van de geschiedenis van de Nederlandse popmuziek. Tot zover het Brabantie nieuws voor vandaag. Zo dadelijk ziet u het weer. Gaat Marielle op pad in You Make Me Feel So Good. En gaan Brabantse ondernemers aan tafel in Brabant Business. Ik wens u nog een hele fijne dag. Het weer wordt mede mogelijk gemaakt door VDS Auto Den Dungen. Dinsdag begon op veel plekken nog vrij zonnig. In de loop van de ochtend nam de bewolking vanuit het westen toe. Lokaal viel er later op de dag nog een enkel buitje. Woensdagochtend begint overwegend bewolkt. Vanuit het westen trekken opklaringen binnen en vallen er gedurende de dag ook enkele buien. Ook de dagen erna is het licht wisselvallig. De temperatuur overdag is gemiddeld zo'n 22 graden. Het weer werd mede mogelijk gemaakt door VDS Auto Den Dungen.